hij hier kon Sportclub Fieters eigenlijk weer een crossloop organiseren. Ja, volgens mij kreeg ik via corona en in de corona voelde alles wat stil. En toen is het eigenlijk de laatste keer geweest dat we zo'n crossloop binnen hadden. Ja, maar we hier ook nog wel de Fietsersloop in september, dat is gewoon hutrennen. Maar dit is wat meer cross en trail door de modder en dat soort dingen, de heuveltjes. Dus dit is wel wat anders. Fieters, hoeveel leden ga je maar eens? Nou, we gaan nog correct door de 50. Dus dat mensen enthousiast worden en Joerta en dit zien te hebben. Dus ik zei, nou kom eens op deze Janne Del. Hartstikke leuk. Ik ben echt aardig wat vrouwen, jongeren. Het is een gemengde groep. Dus iedereen die kan eigenlijk wel een beetje komen. Wanneer train je hem? We trainen deze jong, Jelwachten, hier in de West-Trein. En in het varen hier, dan verhuizen we meestal al, eigenlijk altijd naar richting Driessen, naar het park. We trainen 1 keer in de week en ik zwaar hier altijd wel wat voor een mooi intervaltrainingje. 3, 2, 1, go! Met hulp van wielerclub Otto Evans waren er een prachtig parcours uitzetten. Waarom zit je al niet lekker op de bank thuis voor de kachel? Ja, dat is niet goed. Dat doen ze al te vaak en ik vind het leuk. Nee, hartstikke goed. Ja. Dichtbij iets leuks georganiseerd en dan ben ik wel in de moed om even mee te doen. Hoeveel kilometer gaan jullie doen? Dat gaan we even zien. Even kijken hoe het gaat. En we kunnen hier door blijven lopen. Hè. Dit is 2,5 kilometer en dat kan 1, 2 of 3 keer wel. Wat is het doel? Lol maken. Succes. Ja, bedankt. Dankjewel. Hoe is het gang? Ja, best. Wie wel pittig? Vond het wel pittig, ja. Vooral de fietssporen en het is al wat beversen en wat glad, maar ja, ik vond het heel leuk. Hoeveel kilometer ga je rond? Ik ga 4 dingen, 2 rondjes. Ja. Okay. Ja. Kort? Nee, als de 1 rondje die dan ik hem moffen uit en dan kan het jasje wat los, want dan is wel zwitten, ja? Ja, Okay. valt daar.